voorstel beschikbaar stellen, pand aan Stichting Broodnodig. We gaan het in twee termijnen doen, of in één termijn. Ik ga beginnen. Gaat gaan. Voorzitter, fijn dat er nu duidelijkheid is voor de Stichting Broodnodig. Maar vooral duidelijkheid voor de klanten van Stichting Broodnodig. Het levenswerk van Pater Poels kan voortgezet worden. Voeden en opvoeden. Proficiat, Stichting Broodnodig. Even arbeid, mevrouw Meeuws. Dank u wel, voorzitter. Ja, we zijn ook blij met dit agendapunt en de keuze voor scenario 2 lijkt ons ook de beste. Hierin komen ook de belangen van de basisschool en die van Stichting Broodnodig tot hun recht. Wij begrijpen de onafhankelijkheidswens van de stichting, maar we kunnen ons ook een voorstelling maken bij de zorgen van de stappen. In de stukken lezen wij dat het college precedentwerking een risico vindt bij dit plan. Wij duimen er juist voor. Als mensen zich 50 jaar lang belangeloos inzetten voor onze stad, mogen ze wat ons betreft gerust een ongewone wens kenbaar maken. Daar wilde ik het bij laten. Het CDA, de heer De Brouw. Dank u wel, voorzitter. Ja, ik ben heel blij dat we zeg maar afscheid kunnen nemen van het oude pand van Pater Poels. En dat we op kunnen naar Pater Poels 2, zeg maar. Dus wat mij betreft helemaal in orde. De VVD. Dank u wel, voorzitter. Alleen even wat vragen. In het kader van we moeten kort zijn. Er wordt 26.000 euro geïnvesteerd in het pand. He, aanvankelijk. We vragen ons af of dat een duurzame investering gaat zijn. Dat betekent dat als er na evaluatie ze toch een beter of ander of geen pand willen, dat die verbouwing dan toch nog wel geldig gaat zijn voor de volgende gebouw. Ja, dank u wel, voorzitter. Ja, voorzitter, dank wethouder ook voor dit voorstel. Volgens mij een slotstuk van de motie die we ooit in de vorige periode samen indienden. Toen was overigens de PvdA niet zo'n warme voorstander ervan, maar gelukkig tijden veranderen. Heel goed dat dit voorstel nu op tafel ligt. Goed ook dat een stichting die zich inzet voor mensen die het wat moeilijker hebben in onze stad, dat die op deze wijze ondersteund wordt. Ook goed om het na een periode weer te evalueren. En nou, we zien die evaluatie graag tegemoet, maar we verwachten daar iets moois van. Dank u wel. Meneer Vervoort, opa. Eens met het voorstel, voorzitter. Meneer Van Est, voor Tilburg. Ja, ook voor Tilburg kan heel kort zijn. Wij zijn het ook eens met het voorstel wat hier ligt. Dus laat ze maar zitten. D66, mevrouw Verloo. Dank u wel. Met het raadsvoorstel dat voor ons ligt, komt het college tegemoet aan een breed gedragen wens van zowel de raad als vanuit de stad. Zodat het werk van Stichting Broodnodig voortgezet kan worden. Het proces duurde even. Maar ons idee heeft het geleid tot een zorgvuldige afweging, waarbij ook aandacht is geweest voor de zorgen en wensen van scouting en de school De Stappen. We zijn als D66 blij dat het pand wordt verhuurd voor een bepaalde tijd en dat subsidie wordt verstrekt aan het pand. En dus dat het pand niet om niet beschikbaar wordt gesteld, want dat had niet aangesloten bij de eerlijke en duidelijke manier waarom we om willen gaan met maatschappelijk vastgoed. Dus wij zijn blij met deze keuze. Wij geloven als D66, dat heb ik al eerder gezegd, dat toen we het over armoedebeleid hadden, wel echt op dat je mensen moet proberen uit armoede te helpen. En daarom hopen wij dat de betrokkenen bij Stichting Broodnodig, als daar mensen komen die ook stappen willen zetten, eraan toe zijn om stappen te zetten om uit de armoede te komen, dat Stichting Broodnodig die mensen daar ook echt mee aan de hand wilt nemen en wilt helpen om ook richting andere organisaties te gaan die hen daarbij ook kunnen helpen. Tot slot zijn we blij, en het is GroenLinks, dat er enkele voorwaarden worden gesteld die tegemoetkomen aan de zorgen van de school, want die nemen wij serieus. En dus dat er ook die tussentijdse evaluatie komt om hiernaar te kijken. En tegelijkertijd hopen wij dat Stichting Broodnodig en De Stappen, zeker in het begin, eigenlijk gewoon bijna continu aan de gang gaan met evalueren, reflecteren, bespreken hoe het gaat, zodat ze gewoon goed de rekening met elkaar kunnen houden. En wij wensen de betrokkenen heel veel succes. Heijman, lokaal Tilburg. Dankjewel, voorzitter. Voor van lokaal Tilburg betreft had het best allemaal sneller gaan mogen. Maar ja, wij zijn vaak wat ongeduldig met dit soort dingen. Maar we zijn blij dat de wethouder met een goed voorstel gekomen is.
steunen we van harte. En we wensen elke betrokkenen veel plezier ermee. Succes en tot over 2 jaar bij de evaluatie. LST, de heer Smolders. Ja, dankjewel voorzitter. Ja, de LST is blij dat er vandaag dit voorstel ligt. Alles bij elkaar, alles omtrent de pollepel, heeft het wel allemaal lang geduurd. Maar ja, beter laat dan nooit in dit geval. Vele vrijwilligers en heel veel Tilburgers hebben Pater Poels van meet af aan goed op waarde ingeschat. En daarom hebben al die mensen zich ook flink ingezet en hebben geknokt voor behoud van de pollepel. Verder, zoals het voorstel ook aangeeft, dat scenario 2 het beste scenario is. Dat denken wij ook zo. En verder wil ik toch even stilstaan bij de argumenten van dit voorstel. Want daar slaan de ambtenaren de spijker op zijn kop. Ik citeer, de stichting hanteert een eigen werkwijze die op een aantal punten niet strookt met het gemeentelijk armoedebeleid. En dat is inderdaad een groot compliment, zowel voor de ambtenaren die dat toegeven als voor de stichting Broodnodig van Pater Poels. Dus de ambtenaren hebben dat heel goed begrepen. Broodnodig past niet binnen de bestaande structuren. Maar hij heeft echter altijd wel goed samengewerkt met veel instanties en instellingen in onze stad uit diezelfde structuren. Verder staat ook nog bij argumenten het volgende. Pater Poels is een uniek persoon. En het pand Pollepel in deze is een unieke situatie. En daar zijn wij het helemaal mee eens. Dan nog even het volgende. Al vanaf 1968 heeft de familie zich belangeloos ingezet. Inclusief hun eigen huis en eigen haard. Dat is wat anders dan een elftal van armoedebestrijders of andere schijnheilige propaganda over de rug van de meest kwetsbare Tilburgers. Het gaat er dus niet om wat je zegt of wat je opschrijft, maar het gaat erom wat je werkelijk doet. Tot slot, voorzitter. Ik hoop dat de wethouder hiermee aan de slag gaat. Dan heeft hij toch nog goed gemaakt wat uiteindelijk een heel lang proces is geweest. Wat uiteindelijk nu goed afloopt. Maar daar kan hij nog wat slagroom op de taart doen. Wat de LST betreft is het de hoogste tijd om Pater Poels de hoogste onderscheiding te geven die onze stad kent. De gouden legpenning. Dat had trouwens al lang gebeurd moeten zijn. Zeker als je erbij stilstaat dat er hier in dit huis soms met alle gemak legpenningen worden weggegeven en dus niet worden verdiend. Pater Poels heeft een gouden legpenning wel dubbel en dwars verdiend. Ik wil u vragen om hier uzelf hard voor te maken om daarmee aan de slag te gaan, wethouder. De SP heeft samen met andere partijen in februari 2015 een motie ingediend met de oproep te onderzoeken naar de haalbaarheid voor Stichting Broodnodig om het pand aan de Stedekestraat om niet te mogen gebruiken. Wethouder Kokke heeft dit onderzoek zorgvuldig uitgevoerd en meerdere malen ook gesprekken gevoerd met de familie Poels. En hierdoor heeft de uitkomst iets langer geduurd, maar dan het ook weer. Tilburg als sociale stad gaat dit unieke, zinvolle en breed gedragen burgerinitiatief ondersteunen. De SP zal hier ook kiezen voor scenario 2. De Stedekestraat is een bekend pand, heeft voor de stad en Pater Poels een emotionele binding. Daarbij heeft Pater Poels en de pleegdochter ook aangegeven regelmatig zelf al het initiatief te nemen om gesprek aan te gaan met school de stappen. Tot zover. Kijk even naar het TVP. Dank u wel, voorzitter. Wij kunnen er ook kort over zijn. Scenario 2 heeft ook onze voorkeur. En wij zijn vooral blij dat er nu een bepaalde transparante en in ieder geval verifiëerbare systematiek achter zit. In tegenstelling tot het eerste initiatief, wat natuurlijk op zich logischwijs goed geboren was, maar wat voor ons wat minder punten had. Dus in die zin wil ik het bijlaten. Dan ben ik bij de wethouder.
Ja, dank u wel, voorzitter. Ik zal eerst even de technische vragen, want er waren een paar technische vragen van de VVD beantwoorden. Die 26.000 euro, waar worden geïnvesteerd? Is dat een duurzame investering? Nou, het gaat om veiligheid, dus dat vind ik altijd een duurzame investering. Dus zo zeggen, ik ben blij dat we een goede oplossing hebben gekozen voor de motie die door de meerderheid van de raad is aangenomen. Om ook te laten zien het belangrijke werk wat Pater Poels en de Stichting Broodnodig heeft gedaan. Het heeft misschien wat langer geduurd. Maar ik vond het wel in ieder geval een proces wat we in ieder geval zo ingericht hebben en zo mooi is geweest dat we de familie Poels hebben meegenomen, de stappen hebben meegenomen, ook andere mensen zo meegenomen om in ieder geval tot een resultaat te komen. Ik ben er heel erg blij mee. Ik ben ook heel erg blij dat ook vanuit de bedoeling waar we het heel erg vaak over hebben, ook dit soort initiatieven ook vanuit het college, maar ook vanuit de raad kunnen steunen. Want het klopt inderdaad, meneer Smolders, het past niet in ons armoedebeleid en daarom is het goed om soms niet alleen naar de regeltjes te kijken, maar ook naar de bedoeling en de waardering die we hebben voor Pater Poels en de Stichting Broodnodig. Daar ben ik ook blij met de steun erin. En ik ben ook blij dat het voorstel straks aangenomen wordt. Zodat we in ieder geval Pater Poels en de Stichting Broodnodig een mooie plek kunnen geven in deze stad Tilburg. Voorzitter. Dit was uw termijn. Dan heb ik een vraag. Kan ik concluderen dat het een A-stuk wordt? Ik kijk even rond. Ja. Dan gaan wij het vanavond om 6 uur behandelen in de Hamerraad.